Well, hallo, welcome to Strukland. Ik heb hier 2 koffel zo'n Nudlen, dat zijn zo'n kleine elbows, coditos. Dan hier heb ik 1 theelepel zo'n heinapulver. En daar hebben we halve cup abgeschnittene Zippeln. Hier hebben we een nate Bacaljan abgeschnitten. Daar heb ik 1 jalapeno abgeschnitten. En van daar hebben we jetzt een beetje Nudlenbroden, dat namen ze een beetje Fideos. So, ik wil je dan bewijzen wat we er buiten doen. Ik heb alle bruinbroden, ik had je laatst in disco eruit gemerkt, nu hebben we eens de schoft. Hier hebben we dat Schweinsmalt, en dat is van ons Bekenvater, of van geruiven uitbroden. Waar we door een beetje nemen, en dan hebben we onze Nudlen eerst maar met bruinbroden. Mijn laatste dat vater, dat is zeer fan. Maar de disco is echt zeer fan huid. Waar we dit een beetje nemen. En dan waar we de smaak bruin broden. En dan wordt het andere maken. En dan laat het een beetje prizzelen. Maar het is fijn goed. Ik laat er wat zeer fan doen. Ja, zo. Ik wil niet wijzen, want het is voor smaak bruin zijn. De vang is al een smaak bruin te worden. Ik laat ons zo weer hier, dan kan van hier naar honkers geven. Je weet. En dan wanneer je de Nudlen eerst fijn bruin hebben, dan doe je de Zippeln doen aan. Dan gaan we even zo van met de smaak licht te laten, vielleicht van een minuut of 2. En dan wordt het even hier door maakt, de tomatoes en de jalapenos. Maar nu worden de Zippeln door eerst een klein beetje dat er van groot met bruin te worden. Dat moet je hier. Kijk dat hier wordt het fijn prizzelen deed. Ja, zo, maar dat hier is ik maar zo schijnen dat ik maar zo fijn. Deze disco had je laatst fijn zwart gemerkt en gekürt. En nu dat ik den zum eerste Mal uittesten, maar zo wie dat is het nog zeer fijn. En dan wanneer de Zippeln is vangt ze fijn durchsichtig te laten, dan dat ik de jalapenos te maken. Ik had 1 jalapeno 2 geschnitten. Ik had met China taub, eins die gleich noch nicht, das ist zu stark, aber nu wordt je dat niet te sterk. Ik proef de hoor op de tong koel te houden, want als zo'n sterke chili uit is, dan gaat de voor van de tong eraf. Maar ja, kijk mal dat, de Nudlen zijn plus werkelijk smaken. Nu doen we dit vielleicht van een minuut of zo. En dan worden we de Bacaljan maken, dat een beetje zo. Dus ze dan zijn saté en dan een beetje afroden en dan doen we er een beetje wat bij eten en dan de heinapulver er maken en dan laat het er brood, maar het fijn goed is. En dan hebben we dat nu een fijn beetje afgebroed en dan doen we de nate Bacaljan er maken. En dat hier nu een klein beetje durchbroden. En dan gaan we er alle dagen onder hier en dan klein beetje wat bij en dan het heinapulver er maken en dan laat het dus alles simmeren op Engels, dat kroeselen, maar dat is fijn goed. Ja, nu vangen de tomatoes aan er juice te los te laten, de soep. Vangt aan een klein beetje suppig te worden en dat rekt zich op werkelijk schijn. Nu zijn we eruit, nu zijn de Bacaljan en alles, die zijn zo fijn. Zeer fijn durchgebroed, met Zippeln en jalapenos. En daar doen we dan een stuk 1,5 koffel water maken. En dan gaan we de Nudlen er alle zeer fijn maken hier. Zoals het staat. En dan wordt dat, ik heb hier een theelepel zo'n heinapulver, zo'n chicken bouillon. Die dat te maken en dan wanneer je helemaal vangt af te broeden, dan doe je dat smaken. En wanneer dat niet genoeg is, dan doe je dat door hem wel in een en beetje meer zo'n heinapulver maken, maar dat dat saltig genoeg is. Als ik gleich nog een beetje peper maken, ik doe een schimmel. Maar ja, nu laat hij dat dus zeer fijn broeden, maar dat fijn goed is. En ik wil niet weten waar dat zit, want het is zo fijn goed is. Zo, nu prizzelt dat fijn. Dat zit maar naar smaak. En dan krijg je dat smaken, wanneer het niet saltig genoeg is, dan doe je dan een klein beetje met heinapulver maken. En ik voor mij doe er nog een
kleines beetje chestnutpulver oder garlicpulver mag. En dan vermied ik nog wat een klein beetje peper. Een klein beetje grove peper had ik geschroten. Ik een klein beetje grove peper mag. En dan ik toedaken en dan laat ik dat zolang de simmeren wat het is goed is. Maar ja, dat ruikt de zeer schijn. Nu hebben we toegedakt en dan laat dat een stukje 10, 15 minuten door presselen. En dan zal het goed zijn. Dat vangt dan smaak te lopen. Ik leer dat meest krijgt goed aan. Wat je in stad dat je merkt met eerst wat van een nudlen. Dat moet ook wel krijgt in de stad zijn. Zijn andere lange nudlen, fine nudlen. Sonst wel, dat smaakt alles erschijnt. Dit namen ze Fideos. Wel. Ja, gjebrudene nudlen. Maar dat met schobelen, met eerst wat toe eten smaakt gruwelijk schijn. Wir laten we zijn eruit zum eten. Ik had hier nog een theelepel vol Heinapulver mangs, vom Ganzen weer nog 2 theelepel Heinapulver de mang. En weer de chicken broth hafer zijn nog een zup, liegt zo, flessen dit, dat schaft ook. Maar ja, ik geloof dat heeft me gelijk, dat zit zo even her, nu willen we het maar proeven. Nou ja, daar willen we allemaal afschaffen en proeven. Ik geloof dat heeft me gelijk met deze Fideos. Nu willen we maar smaken. Ik ga hier nog andere piek krijgen nu. Ik wil je plus wijzen waar ik Fideos merk. Ik weet dus aan vele mensen wat ik gezien had, die merken zeer schijnend eten, vielleicht nog veel beter als ik. Maar dit is wat ik van jou heb. Dus als ik immer zei, vergeet niet dankbaar te zijn. Alle goede geschenken komen van God. Dankzij. We allemaal zijn. Oh, Mama mia. Smaakt bloos, zeer schijn. Dit met schobelen. Met eerst wat. Krijg nog wat van de nudeltjes dat zo'n stuk merken. Oh wel. Dat smaakt schijn. Sluis voor nightlunch. Voor een extra energie vol opeten. Ja. Dat is wat we daar nu gaan. En dan willen we nog wat schobelen eruit merken. Maar du brauchst nicht mal schobeln oder Fleischspie, das schmeckt bloß sehr schön. Hier von Struckland, Manitoba. Ich wünsche Ihnen Gottes Segen und alles Beste. Dankeschön. Morgen sei wir uns weiter. Vielleicht haben wir noch einmal was Schönes mehr. Dankeschön. Ich rede nicht sehr viel, wenn die mir ist was checken und mit Sache oder eine Norechter ist was von wo ich sein oder was die da checken. Und ich weiß, ich kann gut nicht sein, aber die kann mir sein. Ich wünsche, ich könnte Ihnen auch alle sein und fertig. Beantworten ich immer nicht alles, was Sie mir fragen, aber ich rede nicht sehr viel für alles. Und ich hoffe, ich kann irgendwo wie Mutter sprechen und lustig machen. Alles Beste von Struckland, Manitoba. Ich glaube, wir waren voll von Grönland an. Das fängt zuerst mal grün zu werden. Morgen soll es 24 Grad oder 29 Grad sein, übermorgen 30 Grad. Wow, dat wordt heet worden. Wat we in Schengen, zeer Schengen, die hebben er nu geleerd.